Mafkees Kat in Sneeuwpret. Ik moet zo snel mogelijk dat pad sneeuwvrij maken, want vandaag of morgen komen de wintersporters. En er is heel wat sneeuw gevallen. Een knap stukje werk al, zeg ik het zelf. Nog 1 uurtje scheppen en dan ben ik... Oh nee, mijn pad! Oh, wat heerlijk, hè? Ik bedoel, wat heerlijk. Ik ben gek op sneeuw. Loop toch niet te wouwelen dat je het zo koud hebt. Grijp die mafkees liever. Doe dat kou, Klim. Bloed voor de gloedsomloop, hè? Ik bedoel, goed voor de bloedsomloop. Die zijn wel even zoet. En waar ben jij mee bezig? Oh, dag Ko. Mag ik een sneeuwpop van je maken? Nee, dank je. Ik ga liever gewoon dood. Sorry, Ko. Ik kon het niet laten. Ja, dacht je nou heus dat ik daarin trap, mafkees? Mooi niet. Je bent er gloeiend bij. Morgen, Ko. Heb jij niks beters te doen dan achter een kat aan te zitten? Marco, waar zie je me nou vooraan? Wij waren een beetje aan het tennissen met de sneeuwballen. Ik zeg weer. Wel verdraaid, ben je nou helemaal gek geworden? Wat? Oh nee, ook dat nog. Eigenwijze kater, dat ijs is niet betrouwbaar. Ik wou er net een bord op zetten. Dun ijs, hè? Doe jij maar een beetje rustig aan, Ko. Ik plaats dat bord wel even voor je. Ja, dat ken ik. Laat hem dat bord zien. Oké, baas. Ik ga nog even wat sneeuw ruimen. Nu nog wat vrije figuren. Hoe vinden jullie mijn techniek? Niet gek, hè, voor een kat. Oh, wat een vorm, wat een gratie. Wat is dat? Nog nooit een bord gezien? Lees dan maar, suffert. Dun ijs. Oké, ik zoek wel een ander vijvertje. Oh my god. Hij schaatst regelrecht op een dunne ijs af. Vooruit, hond, lopen. Als die kat door het ijs hangt, dan eet jij vanavond katsticks in plaats van vissticks. Ja. Op het ijs waar het leven goed is. Snap jij waarom hij niet door het ijs is gezakt? Ik snap er geen sikkepietje van. En dat is heel gewoon, want hij snapt nooit wat. Jammer, hè, Brom, het ijs is niet dun genoeg. Ben jij de leukste thuis? Nee, dat ben jij, Brom. Dit ijs is wel dun genoeg. Let op, vooruit dan, vlees. Heb je het gezien, stomme straatkat? Ik zie het, Brom. Ik gooi vanaf deze heuvel een emmer heet water naar beneden. En als die stomme kat dan hier staat, dan grijpt hij met een sneldrijfvaart naar beneden. Hij heeft geen stuur en ook geen rem. Maar wij staan aan het eind en wij grijpen hem. Ja, jippie. Kijk, daar komt-ie. Aha, een bijglaan, een glijbaan. Als je glijdt, dan ben je gauw beneden. Blijf staan. Doei, Ko. Durf eens naar beneden te glijden. Deze heuvel is voor de skiers. Oeps. Oh, nee. Help! En dat noemen ze nou een afgang. Stil, daar komt Mafkees Kat aan. Sta je klaar? Auw! Zien jullie wel dat het niet kan? 3 is te veel. Wat die morgen hebben, een kater. Let maar op. Oh, help! Hey, moedertje! We vliegen regelrecht op jou, een dode boom af! Die boom is helemaal niet dood. Hij heeft alleen geen bladeren meer. Het is winter, weet je wel. En sommige bomen beschermen zichzelf tegen uitdrogen door hun bladeren te laten vallen. Mag ik wat vragen, meester? Natuurlijk, wat wil je weten? Wat moeten wij laten vallen om ons te beschermen? Niks, Brom. Ik snap dat kaakje. Ik knap dat zaakje wel op, hoor. Ja! Ik wist het wel. Ik ben onmisbaar. Jongen, wat een conditie voor een man in jouw positie. Daar moet je wat aan doen, hoor. Oh, zo brutaal als de beul. Dat is ver genoeg, tandvlees. En nou als een gesmeerde bliksem hier vandaan.
Als we die rode rakken nou niet te pakken krijgen, dan weet ik het niet meer. Er is maar een heel klein beetje gestamp voor nodig om die reuze sneeuwbal naar beneden te laten storten. Pardon, meneer, maar... Stil, ik heb nu geen tijd voor u, meneer. Ik wil u alleen maar... Komt u morgen maar terug. Wow! Morgen kan te laat zijn, meneer. U gaat trouwens de verkeerde kant op. Oh, kijk dan, we zijn gered. Blippie, hoi, hoi, hoi. Zeg dan, volgens mij vergeet ik iets. Huh? Oh ja, nou weet ik het weer. Wat zeit je, kip, hè? Wat kijkt je, Sip? Hoe krijg ik die paardensneeuw vrij? Dat komt best in korte, in orde, ko. Brombeer en tandvlees, Jopie doen het al voor je. Oh nee! Ja, Kootje, en dat noemen ze nou met de deur in huis vallen.